kinderen. Oh. Maar ik heb er nog eentje. En waar is dit dan? Niet bij mij. Nog. Nog? Is al 5 maanden. Oh, wat zien die leuk. Kijk nou toch. En zij kan nog niet lopen, dus dan zat ze meer in de kar. Bij de grote zus. Ja, zeker. En die kijk eens van hoe dat ze zich vasthouden. Oh. Kom maar bij me. Ja. Oh, Grote zus is een beetje verlegen volgens mij, of niet? Nou, nee, normaal gesproken niet. Maar Normaal dat gesproken? is dat. Ja, dat is wel... Hey, heb je wat leuks Ja. geplokken? Ja. In de vlindertuin erachter. Oké. En wat gaat je ermee doen? Gaat je er iets? Ja, misschien iets decoreren, ja. Oké. Dat kan, hè? Hoe dik heb je de kleinkindjes? 2 keer in de week. 2 keer in de week. Dat zijn vaste dagen? Dinsdags en vrijdags, joh. Oké. Dat is dat toch voor een man, hè? Ja. Dat is zo'n gek ding op zijn nek. Hallo. Op zijn nek. Dat doet je toch niet. Zo je er ook van eigen van weer, hè? En wie heten ze? Hoe heet het? Dat ziet ze nog niet. Nee, nou hebben ze alleen nog maar oog voor match. Zie? Hoe heet het? Liv, hè? Liv. Liv en Lois. En een ander klein kind is Tessa. En komen die allemaal uit hetzelfde nest? Nee, Nee? die twee wel. Oké. 3 mechjes. Ja, een familie. Allemaal meisjes. 3 kleindochters. Ja, 3 kleindochters. En heb je voor die andere kleindochters straks dan ook weer een andere dag? Ja, het lichtelijk wel, ja. Ja, zo Heb gaat je het. ook nog een beetje tijd voor jezelf? Ja, we willen wel een beetje dezelfde dag pakken, anders hoor je niet veel over, hè. Hier zeggen ze toch, Met de mensen ook toe, hè. Ze is Oh. gepensioneerd, ja. Het scheelt wel, hè. hier zeggen ze toch Wichter of niet? Ja, kinder. Kinder? Wichter, ja. Ik vind Wichter altijd zo'n mooi, Ja? zo'n mooi woord. Ja. Echt iets van deze Wat is contraien. dat toch voor een gek ding, nou, Liv? Liv vindt er niks aan. Hey, en wat voor leuke dingen doet je allemaal? Oh, van alles. Ja? Fietsen doen we heel veel. Ja, die slopen overdag ook nog, ja. Dus ja, die ken je altijd weg, hè. Wat, Liv ook? Ja, Ja? dat sliep je nog. Want wie aldus Liv? 3. 3. Oké. En Lois is nou 1. 1 en die loopt nog niet. Nee. Ja, die vindt dat natuurlijk wel Kijk, fijn als die vind ik- gereden En wordt. dan Hè? vind ik dat zo'n wagentje wel leuk, hè. Maar daar hebben onze kinderen nog in gezeten. Dat kun je ook wel zien, dat is een beetje afgeleefd, hè. Ja, afgeleefd. Ja, hier is er altijd vanaf. Hey, maar dat zijn toch geweldige dingen. Dat ze met een bolderkern Ja, voor de eigen kinderen ook nog in we kunnen gezet hem nog wel hebben. een beetje opknappen, dat, hè. En dan En hier heeft papa nog in gezeten, de papa 2 was, hè. En is nou 36, dus zo oud is dat karretje. en papa en mama zien werken. Ja, die papa en mama zijn werken, ja. Ja, dat is tegenwoordig, hè. Jo, wie was dat vroeger dan? Ik was toes. Ja? Ja. Had je die keuze bewust gemaakt? Bewust. Ja? Ja. Ik heb altijd gezegd, als ik kinderen wil, dan wil ik ervoor zien. Ik wil niet hier kinderen wegbrengen. Ik had ook de mogelijkheid niet even weg te brengen. En toen was de ouderschapsverlof er nog niet, hè. Was alleen maar crash. En ook een man waar ze toch helemaal mee eens? Ja, oh ja. Ja? Ja, maar ja, we kwamen van goede huizen, we kosten voor 1 loon leven. Hè. Nou ja. Kijk, een angst geef ik niet, hè. Nee. Angst geef ik niet, want je kunt niet, tegenwoordig kan dat niet meer. 3 kinderen opvoeden en met 1 loon, dat gaat niet, hè. Dat is anders de deur voor. Maar hoeveel kinderen had je? 3? 3. En die van 36, dat is, Dat is de oudste. dat is de oudste. En, 34 en 31. Oké. Hey, en wat voor herinneringen heb je eraan? Als ze, want dan kwamen ze tussen de middag, kwamen ze toen zijn boterham eten. Ja, toen eten. Wij woonden hier net tegenover de school. Daar woon ik. Om over te tekenen ben ik daar. Is dit nog Budschap? Dit is Budschap. De Budschap. Ja, ja. Oh, dat is heel goed, hè, Budschap. Hier het achterzwembad, alles is Budschap, hè. Dus je ziet ook echt van hé. Ik ben van hier, ik heb hier wel de meeste jaren van mijn leven gewoond, ja. En de mens van hoe ziet je Zolang dit als dat tegengekomen? we getrouwd zijn, wonen we bij Budschap. Tungelgroei. Tegengekomen hier in de dansstand. Kijk.
Maar die is er niet Eindelijk meer. weer eens Emes van de dansstand is. De dansstand. Ja. Vroeger was de dansstand. De harmonie. Hè? Kijk toch aan. Die houdt dat ding goed in de gaten. En wie lang is dat geleden? Dat op stap gewoon. Ja, toen Ja, word je nee, 16. Toen word je 16, hè. Nu 64. Dus dan maar goed. En dan zoet je als meisjes aan de rand van de Ja, dansvloer te wachten totdat Altijd te dansen, altijd te dansen. Als er te dansen was, dan was muziek te horen. Ja, maar dan dansen de vrouwen meestal met elkaar. Nee, Nee? nee, nog met mannen. Oké. Beetje zwijgen. Oh. Hé, Lois, doe zwijgen, Lois. Even overkut me nu toch. En dadelijk als we wegzien of als we kloor zien, dan, dan begint Liv ook te kletsen. ja, zeker. Maar dat ziet ze toch. Als iemand een vreemde ziet, dan dus ziet ze niks. Hé, maar welk jaar was dat? Dat je ook mensen hebt leren kennen? Weet je En, dat nog? ja, 77. In 80 zijn we getrouwd, dus dat is heel merkelijk. 3 jaar. En waarom, want hij was van Tungelen. Ja, van Tungelen. Ja. En was dat al vrij snel duidelijk dat je in een buurtschap zo Zuid kon wonen? Nou, ik ben van Nijweert. Ik ben van Nijweert. Ik heb over de brug gewoond, hè. Dus is hier vlakbij, Jan, hè. Maar voor hetzelfde geld had je geen Tungelen gewoond. Nee, nee, we daar zelf ook niet zo geen wonen. Oh. Het is allemaal achteraf. Nee. Dit is zo fijn. Hé, wat nodig? Je bent zo bij de winkel. Ja, dat klopt. Dan moet je allemaal naar Rooi. Of naar Weert. En hoe ver mocht En je die nog? hebben een boerderij en die wonen heel achteraf. Nee, dat achteraf wonen, dat vonden we toch niet zo geweldig. Nee, maar, En vooral niet met kinderen. ja, precies. Dan ben je altijd aan het Je rijden moest en aan het doen. altijd, altijd afhankelijk van de auto. Ja, dat weet je niet. Je ook wel een beetje kort bij zitten. Dan kun je zelfs geluid doen. Ja, ja, zeker. Je bleef de hele tijd aan het kwabbelen, maar ja, nog niet. Hé, Lois. Lois, doe je dit lachen? Hé, is ze dit lachen? Hé. En wat goed je nou nog doen? Oh, je is een beetje rondlopen en dan heb ik het weer gehad. Hè. Oké. Die zijn weer even boete geweest. Hè. En Uurtje lopen. wat vinden de dames leuk om te doen? Kleuren? Leuk. Oh, van alles. Ja. Knutselen. Ja, van alles. Hè. En boete spelen. Hè. Want dat moeten ze vooral doen, hè? Boete spelen. Tuurlijk, ik moet boete komen, elke dag. Daarom ging ik al bewust wandelen, want ze woont niet op fiets. En ik kan ze niet metnemen, ik kan geen 2 kindjes op fiets. Weer woe je er niet op de fiets? Ja, ik kan geen 2 kindjes op fiets. Oké. Ik heb een elektrische fiets. Dus ik heb er 1 op een fiets en de mens zit er dan 1 op een fiets. Maar de mens was even niet toe, ze moest even weg. Achterop of voorop? Vuur op en dan achterop. Oké. Ja, dat hinkt ook weer een beetje En van de dan fiets moesten af, we hè? weer langs verzinnen, hè. Voor moeten te komen, want die kun je hem niet de hele tijd gaan dragen. Nee, dat helde op een gegeven moment op. Daarom, daar kreeg ze stierwerm van. En Liv die gaat slopen volgens mij. Zien het goede eters? Oh, Ja? die komen net van Toffel af. Ja, dat is een goede eten, allebei. Oké. Maar dat verandert nog wel, hè. Wat hebben ze hier op de boterham? Oh, van alles. Vlees, kies. Stroop, ze zijn gek op stroop. En wie is het met slopen? Goed, Ja? hoef maar in bed te liggen en niet slapen. Ja, dat zijn heel gemakkelijk, die kindjes. Hè. Dat doet toe. Maar dat verandert ook. Ja. Hè? Het verandert allemaal. Maar zeker het slapen, zussen. Dat is meug. Maar, ja. Ja, Of is het, nee, nee, dat is slapen. of is Want het die moet vandaag niet naar bed. Oh, kijk. Ja, die moet vandaag gewoon niet naar bed. Ik hoef niet meer van mama te slapen. Maar als ze 's middags heel vroeg op jas zit, dan is ze 's middags toch moe. En als je dan een uur, 1,5 kunnen slapen, dat is wel beter eigenlijk. Soms menen ze het in mijn hoofdje. Hey, en dit geweldige piekhoor, waar heet ze dat van? Ja, dat weet ik niet. Ja, die Want qua hoor zien ze heel verschillend. heel verschillend, ja. Ja. Ziet je bepaalde dingen van nog eigen kinder in die meisjes jawel. terug? Oh joh, Ja? het oudste is zuur van papa. Dat is zuur van papa. De veel ook continu in slopen? Nee, inderdaad, hè? nee, het was wel een hele goede sloper. Dat wel. Oké. Nee, want dat
Dat is zuiver papa, dat is zuiver mam. Kijk, als het niet gaat, dan hoor je het, hè. Ik bedoel, dan is het... Oh, ja? Ja, nee. Dat is het verschil. Dus die meldt zich direct en die is meer de... en die is veel geduldiger. Ah, oké. Het nog niet, hè, maar Tijn. Ja. Zo bleef het boeiend. Valt mij nog mee dat ze zo lang geparkeerd ja, dat wel. wil staan. Ja, dit is wat de ponden misschien hoor. Maar Luf, die is in slaap gevallen. Ja. Of moet je gaan fietsen? Ik denk dat gebeurt niet, want een veldje op fietsen slopen. Dat heb ik vroeger ook veel gehad. Oh, en vroeger had je nog niet die dinger die ze nou, die waar ze dan op kunnen liggen. Hè? Nee, dus nee, dan loog ik altijd op de neer, maar dan Altijd sleep op ik de de neer op een gegeven moment als ja. toes En dan met een elektrische fiets werkt niet, hè? Nee. Nee, dat gaat niet. Zo, dan zien we klaar. Doen. Lois, doe ze nog een keer zwaaien. Dit is zwaaien, Lois. Lois, kindje, hè? Lois.